Een speciaal tuinfeestzondag bij Maria van Dorst. Afgelopen jaren interviewde zij tientallen nieuwe Nederlanders voor de rubriek Een kopje koffie met. Ik heb nu 7 jaar nieuwe Nederlanders geïnterviewd voor de Pelemaas. En het leek me zo leuk, en daar was ik eigenlijk al 2 jaar over aan nadenken, om al die mensen nog een keertje bij elkaar te zien, om te horen hoe het met ze gaat. Inmiddels zijn ze dus wat langer hier en dan ben ik heel benieuwd hoe het met ze gaat. En daarom heb ik een tuinfeest georganiseerd. Ik heb gevraagd of iedereen wat te eten mee wilde brengen uit hun eigen land. En we hebben een tafel binnen staan. Ik heb zelf wat eten neergezet. En als iedereen dan een gerechtje meeneemt, heb je ook een leuke manier om met elkaar in contact te komen. We eten dumpling, maar ons eten is mixing samen met Chinees eten, ook Burmees eten, maar ik kies vandaag het Chinees eten. Ja. Spinache, börek, ja. Wortel, taart, kekwortel. Met walnoten. Walnoten. Met walnoten. Walnoten, ja. En koekjes. Paprika, zoete paprika met de smeerkaas. En dit is typisch van mijn land. Ik kom uit Venezuela. Ik heb vandaag scones gemaakt. Dat zijn Britse lekkernijen. En ze komen ook uit het zuidwesten van Engeland. En dat is waar ik ook vandaan kom. En de scones zijn heel lekker en heel bekend in Engeland. 's Middags ga je op een zogenaamde cream tea. En de cream tea is dan een lekkere kopje thee met een scone, met jam en met slagroom of clotted cream erbij. De clotted cream is wat dikkere room wat erop komt. Dat is een Oekraïens gerecht. De naam is zapikanka. Dat is eigenlijk zachte kaas en rozijnen. Een beetje suiker en dat was het. Dat is een soort van snoep, zachte koekjes. En waarom ben jij naar het tuinfeest gekomen vandaag? Ik vond het zo'n leuk idee om mensen uit verschillende landen bij elkaar te brengen. Allemaal die door Maria zijn geïnterviewd. En leuk om andere mensen te leren kennen op die manier. Gezellig. Ik moet ook komen en ik kan zien andere mensen. Zij ook komen van andere land. Wij kunnen delen de informatie en ook ervaring. So, het is een belangrijke activiteit. Ja, daarom ik kom hier. Ik ben een keer een interview gekregen van Maria. En ik vond het wel leuk om de rest van de groep, wat zij ook een interview gedaan, ook leren kennen. Ik ben sociaal. En ik vind het ook interessant om andere landen te ontmoeten. En verder, ik heb al eerder een hele mooie speurtocht gemaakt in de tuin met detailfoto's. En dan kunnen mensen als groepje rondlopen in deze heerlijke tuin. En een beetje met elkaar in gesprek gaan. Maar dan dat we even wat doen. Dat is ook wel leuk.